Ik had een scheppig afkortzaag. En ik ging me er steeds meer aan ergeren dat hij het eigenlijk niet zo goed deed naar mijn zin. En ik zag op filmpjes van anderen dat ze roets afkorten. En dat leek mij dat dat veel sneller en lekkerder ging dan met mijn afkortzaag. En dus ik heb de stoute schoenen aangetrokken en ik ben op zoek gegaan naar een afkortzaag. En de prijs viel me mee. Ik heb niet de goedkoopste gekocht. Ik heb een Metabo gekocht, omdat die wel heel goed aangeschreven stond. Ik zag er wel positieve berichten over. En het is altijd een gok als je een nieuwe machine koopt en je hebt daar geen ervaring mee. Dan blijft dat toch altijd een gok, hoor. Het is een Metabo KGS254N. Rond de 300 euro. Ja, daar heb ik nog eens een zaagblad nog erbij gekocht. Dus hij was goedkoper dan 300, inclusief BTW. En er was een aanbieding van een cirkelzaag die erbij was. Ik denk, nou, dat wil ik wel. En, maar toen ging ik deze zaag hier opzetten. Er zitten, moet je maar kijken naar andere filmpjes hierover, instructiefilmpjes. Dan zie je dat die draagbaar is. Er zit een greep op. Je kan hem mee naar karwei nemen. Hij kan natuurlijk 45 graden die kant op. Hij kan ook zo 45 graden, heel simpel. Maar dat gaat bij mij niet, want ik heb hier dat scherm, dat blok heb ik hier. Of dat, die plaat heb ik daar staan, dat het bij die kolomboor al die spetters niet heen gaan. Want ondanks mijn Vestool stofzuiger blijft dat toch rondspuiten. Dat, ja, ik zie ook wel dat ze een soort regenkap overheen gemaakt hebben, helemaal ingepakt. Ja, nou, ik veeg het af en toe wel eens wat aan en dan moet het maar zo. Dus ik ga niet helemaal voor stofvrij werken. Dat als het te erg wordt, doe ik wel een stofmasker op. Maar die scheppig, als ik die aandeed, duurde het zeker 2 seconden dat hij op toeren was. En deze is wam, gelijk als je de knop indrukt, tang, is die op toeren. En hij zaagt inderdaad als boter. Hij gaat er doorheen als boter. Dat is echt waar. Ik ben daar heel erg tevreden over. En ik dacht dat dat zaagblad kleiner was als die scheppig. Dus, maar dan zag ik ergens op een filmpje staan dat hij een heel stapeltje hout liet zien dat hoe hoog dat hij wel niet kon. En dat is verdomd waar. Dat valt mij reuze mee. Ik heb hier een blokje van 9,5 geloof ik. Even kijken. Nou, stukken hout van 9,5 komt niet zo vaak voor. Maar dat kan die net hebben. Heb ik net nog ruimte. Ik denk dat als ik tot 10 ga, 10 centimeter hoog, dat ik het nog wel kan behappen met deze zaag. Nou, dat vind ik een flinke hoogte, want mijn hout, grootste ruw maranti is 10, dat is 4 duims hout, dat is ongeveer 10 centimeter. Dus dat, als je dat kan zagen, dan vind ik dat fantastisch. En is het nog hoger, ja, dan zou je toch met de hand moeten gaan zagen. Nou, die ene keer dat voorkomt, dat is te verwaarlozen. Er zit zelfs een snelklemmer op, dat je hem vast kan zetten. Dus je hoeft niet met je handen erbij, je kan hem zo, als dat nodig is, die kan je zo draaien. Er zit hier nog een soort uitschuifmechanisme met een stop. Ik zou dat nooit gebruiken, dit soort stoppen. Want alles wat hier na de zaag ingeklemd wordt, kan klemmen en eruit schieten. Ik vind dit niet goed. Ja, en nou kan ik die 45 graden, dan kan ik door dat schot hier, kan ik dat niet doen. En daar ga ik ook niet voor. Daar heb ik mijn malletje voor. Ik heb 2 malletjes voor links en rechts. Die klem ik met een lijmklemmetje er even op en dan kan 45 graden zagen. Klemmetje eraf en ik ben weer goed. Hij staat nog steeds haaks, want daar ben ik even mee bezig geweest om dat haaks te krijgen. Ga nou niet denken, je koopt een machine en hij is haaks en 45 graden. Dat zal je toch heel erg moeten controleren, want dat klopt niet altijd.
dat staat hier dwangmatig op een bepaalde maat. Je kan niet instellen. Dit staat op die 45 graden of hij doet het niet. Hij klikt in een dingetje of in een holletje of zoiets. Dus moet hij... Daar heb ik deze malletjes dan voor, die ik veel makkelijker vind. Ik heb hier ook gaten geboord. Erin waar dit ding, die kan hierin. Dus dan kan ik ook gebruiken om een hout op te klemmen. Dus ik gebruik gelijk, heb ik dit weer toegepast op die machine. En hij staat hier, raakt nooit weg, want hij staat altijd hier. Dit staat naast de machine dus, ja. Ik heb voor de andere kant heb ik ook zoiets. Nou, dat heb ik. Maar voordat we natuurlijk hier aan beginnen, moet die geleider die achter die machine komt, moet wel parallel lopen met die machine. En dat haakse zagen, ik ben hiermee bezig geweest met deze achtergeleider, die stond echt niet goed. Hij zaagde niet haaks. Dus ik ben dat eerst gaan instellen. Ik heb hem op de werkbank vastgeschroefd. Dat is de volgorde van de werkzaamheden. En toen ben ik deze geleider aan gaan passen aan de machine. Dus moet ik hem een keer losmaken om stof af te doen. Dan zal ik dat allemaal weer moeten controleren. Want dat is risico. Want die schroef heeft speling hier als hij dat losmaakt. Dus dan kan de machine net iets anders staan. Maar ik vind zo'n malletje vind ik ideaal. Het werkt in de praktijk. Maar ik heb een hele lange aluminium platstaal genomen om dit te kunnen op hoogte te brengen met klossen. En dat dit echt in het verlengde ligt. Dat kostte me echt veel moeite om dat goed te krijgen. Maar hij staat nu goed, dus ik kan dit ding er ook afhalen. Wat hier achter zit, er zit hier begon met twee lijmklemmetjes die op de werkbank liggen. Ik kan dat zo losschroeven. En dan zou je zeggen, ja, maar waarom wil je dat nou losschroeven? Dat heeft wel voordelen, want mijn schaafmachine staat hier en heb ik wel eens lange lengtes en dat kan hier net overheen, over die werkbank. Dus dat stukje kom ik net tekort als dit hier staat. Want dan staat het in de weg. Dus dit gaat eraf als ik hele lange lengte moet schaven. En de centrale verwarmingsketel hangt hier ook. Dus daar moet je ook wel eens bij met een trappetje. Dus dan gaat hij er ook af. Dus dat heeft wel voordelen. En het is simpel vastgezet met een lijmklemmetje. En die klos die gaat tegen een regel aan die op de werkbank vastgeschroefd zit. En als daar geen stof tussen zit, dan zit die goed. Daar kan ik op vertrouwen. Eenmaal goed ingesteld, kan ik erop vertrouwen. Wat wil ik nou nog meer vertellen over deze machine? Ja, je kan de hoogte instellen naar beneden. Kan je dus voor pen- en gatverbindingen of zo, kan je dat instellen. Zit hier een simpel. Je kan hem naar voren ook vastzetten. Dat je alleen maar dit doet. Kan wel eens nodig zijn, ook voor het vervoer. Je zet hem vast en dan loop je met dat handvat. Dan gaat hij niet glijden natuurlijk. Er zit ook zelfs een paar beugeltjes aan voor het snoer. Om het snoer kwijt te kunnen voor het vervoer. Dus hij is niet te zwaar om te versjouwen, dus het gaat wel. En af en toe moet je dit aanvegen en met mijn luchtspuit even alles weer los spuiten. Dat stuift hier natuurlijk rond. Dat doe je op eind van de dag als je hier niet meer werkt. En dan ga je even lekker spuiten. Dat is een leuk karweitje. En ja... Dus hij voldoet voor mij heel erg goed. Ik ga een bintje erop leggen en dan laat ik even zien hoe snel, hoe makkelijk dat hij zaagt. Ik ben erg enthousiast over deze zaag.
Dus dit haalt hij niet meer, die hoogte. Maar dat is enorm natuurlijk. Dat is zo'n 15 centimeter. Ja, dat is 15 centimeter hoog. Dus dat is de grens ongeveer. Nou, even kijken. En een potloodje. Dus dit is de grens. Dat is... ...13 centimeter hoog. Nou, dat is enorm. En voor zo'n klein zaagje. Eigenlijk is hij heel klein als je dat kijkt. Maar het gaat heel goed.